Nee, ja, we zijn voornamelijk gewoon heel erg aan het luisteren naar nieuwe stukken. Want ik wil op mijn volgende album voornamelijk zelf gaan schrijven. En ik blijf wel gewoon liedjes van papa coveren. Het wordt zeg maar een idee van 2 liedjes van papa en dan voor de rest zelf. Dus het is voor mij een hele nieuwe stap. Maar ik blijf wel papa's liedjes doen, want hij heeft nog zoveel mooie nummers waar mij... Ja, weet je, hoe ouder ik word, hoe meer nummers ik mag gaan zingen en hoe mooi ik ze vind. Dus ja, ik ben daar nog lang niet klaar mee. Ja, de fans horen toch wel heel graag bloed, zweet en tranen. En ja, het is zo'n krachtig nummer en iedereen vindt zichzelf wel een beetje daarin. Maar er zijn nog zoveel mooie liedjes die ik ga coveren. Dus ja, ik durf er nog niks over te zeggen. Ik sluit een presentatieklus of iets met presenteren of met... ja, zoiets sluit ik niet uit. En ja, ik ga altijd wel gewoon van een vlotte babbel hebben. En ja, ik denk dat ik dat daar in een tv-programma goed erin kan gooien. Dus ja, mensen mogen me nog steeds bellen. Wat maakt jouw broer nou zo'n goede presentator? Dre heeft een vlotte babbel, is heel erg ad rem, praat duidelijk. Dus ik denk, ja, hij is een leuke jongen om te zien. Dus hij heeft eigenlijk alles wel mee om een presentator te zijn.